Wantari, goedemiddag allemaal. Leuk dat jullie er zijn. Ik zal me nog even voorstellen. Ik ben dus Maraiska Welvaart Sakutu. En zoals James al eerder heeft genoemd, ben ik de schrijfster van Hollanda Steinek. Met de Engelse vertaling Holland Say What. Ik ben 32 jaar en ik woon inmiddels 14 jaar in Nederland. 14 jaar geleden was ik een deel van de groep die naar Nederland kwam om te studeren. Ik heb pedagogische wetenschappen gestudeerd aan de Universiteit van Utrecht en de master orthopedagogiek. En ik ben werkzaam als orthopedagoog in de jeugdzorg bij een voogdijinstelling voor minderjarige vluchtelingen. Ik kom oorspronkelijk uit Curaçao en ik hoop binnenkort weer naar het eiland te mogen keren. Samen met mij heb ik vandaag een student meegenomen die ook een gedeelte van zijn ervaringen zal delen gedurende deze tweede gedeelte. En ik laat hem zich eerst zelf voorstellen. Yes, bon dia, Wantari Benochi. Aan iedereen die nu kijkt, als je terugkijkt, of iedereen die nu live aan het kijken is, of waar je ook bent. Mijn naam is Christopher Felicia. Ik ben student Creative Business. Ook, ik zag ook Tanisha ook. Ik ben ook student van Creative Business op de HU. En ik ben in 2016 naar Nederland gekomen, ook uit Curaçao. En dus ja, het is een spannende bijna 5 jaar geweest. Heel veel meegemaakt, echt ook heel veel geleerd. En dat willen we ook graag met jullie delen. En ook van jullie meer weten wat jullie verwachtingen zijn. Wat jullie verwachtingen zijn hiervan. Dus ja, laten we meteen beginnen, zou ik zeggen. Ja, voordat we verder gaan, nog heel kort over mijn boek. Ik heb besloten om dit boek te schrijven omdat ik, gedurende de afgelopen jaren veel studenten uit de eilanden zie komen en gaan. En dat het elke keer wel weer een soort gelijke struggles zijn waar ze mee te maken krijgen. Alles wat ik zo net heb gehoord van Katie, Tanisha en Isha ook heel herkenbaar. En ik wilde toch bijdragen door alles een beetje te bundelen qua informatie, maar ook qua ervaringen van andere studenten en door middel van reflectieve vragen om je te helpen wat bewuster je voorbereiding aan te gaan en uiteindelijk ook het leven hier in Nederland. De onderwerpen die ik onder andere bespreek in het boek is de Nederlandse cultuur en de taal. Ik heb het over hoe maak je een studiekeuze, wat zijn daarbij belangrijke factoren, wat wetenschappelijk bewezen is. Praktische zaken die je kan doen ter voorbereiding. En ik heb het ook over de dingen die voor jou belangrijk zijn als je eenmaal in Nederland bent. Zoals hoe bouw je nou nieuwe gewoontes en een nieuwe routine? Hoe ga je om met geld? Nou, daar hebben jullie het volgens mij al over gehad in het vorige webinar. Je gezondheid, zowel fysiek als mentaal. Dat is net ook al een beetje aangestipt. En wat het leuke is wat Nederland ook te bieden heeft. Want naast dat de studie heel veel stress gaf, ben ik ontzettend blij dat ik in Nederland ben gekomen. Ik heb veel kunnen leren en veel nieuwe dingen mogen ervaren. En voor vandaag hebben we ervoor gekozen om in ieder geval stil te staan bij de Nederlandse cultuur. Bij het opbouwen van een nieuwe leven in Nederland. En als het tijd toelaat, staan we toch heel even kort stil bij de mentale gezondheid, omdat we dat toch heel belangrijk vinden. Om te beginnen gaan we een poging doen met een Mentimeter. Florien, je maakt het spannend voor ons. Maar we gaan het even proberen. Als je een device hebt, een andere laptop of een telefoon of een iPad, pak die erbij. Ga naar www.menti.com en voer de code in 54227018. Dus je gaat naar menti.com en je gebruikt de code 54227018. En er komen een paar vragen langs waar wij benieuwd naar zijn. Hoe jullie naar bepaalde punten kijken of hoe het voor jullie persoonlijk is. En daar gaan we zo meteen eventjes doorheen. Ja, dus we geven jullie nog een minuutje om een telefoontje. Oh, ik zie mensen al. Oh, wauw, leuk. Oké, Dus, het komt binnen. Het komt al binnen, ja. Ja, dus wat denk je dat de grootste uitdaging zal zijn voor jou hier in Nederland? En ja, dat willen we gewoon even graag weten van
Waar denk je al dat je misschien een uitdaging daarmee zal hebben? Nou, ik zie de Nederlandse taal, dat is al heel veel genoemd en herkenbaar. Ik zie Ja. het nog een keer verschijnen. Ja. Eenzaamheid, herkenbaar. Zeker als het weer ook niet helemaal meewerkt. Vrienden maken en in de cultuur integreren. Dat is ook een... En het eten. Nou, ik kan je vertellen dat dat voor mij ook wel echt wennen is. De eerste periode van mijn verblijf in Nederland verbleef ik bij een Nederlands gezin. En nou ja, ik moest in ieder geval elke avond om 6 uur aan tafel. Met z'n allen. En het is inderdaad heel veel anders eten. Aardappelen met stampot. Dat heb ik ook hier leren eten. Ja. Ja, het is toch anders. En Ja. natuurlijk is het anders, want het is ook een heel andere cultuur. Ja. Racisme zie ik voorbij komen, discriminatie. De vrijheid, dat zou een uitdaging zijn, interessant. Oké. Dus we gaan naar de volgende. Kunnen jullie het zien? Yes, dus dit is een soort van quiz. Maar er zijn geen foute antwoorden. Je hebt 30 seconden om een antwoord te geven. Het kan zeggen incorrect answers, maar er zijn geen foute answers. Dus, wij willen graag weten van wat voor studies jullie gaan doen. Dus wat ga jij studeren? Ik ben benieuwd. Ja, nog 10 seconden. Nu zou je het moeten weten, toch? Wat je gaat studeren. Yes. Oké. Oh, wauw. Oké. Life science, verloskunde. Yes, het komt weer. Ja. Dus Leraar biologie. Oké. International Masters. Food en Agribusiness. Verloskunde, wauw. Leuk. Toegepaste psychologie. Communication en multimedia design. Ook leuk. CMD, ja. Leuk, het gaat alle kanten op. Nou, heel veel succes. Leuk om te lezen. Oké, dus welke cijfers zou je beheersing voor de Nederlandse taal geven? This is what we would like to know. Like, wat denk jij? Hoe bewust ben jij van jouw beheersing van de Nederlandse taal? Oké. Wauw. Het komt binnen. Het komt iets meer in balans, zie ik. De Nederlandse taal hebben veel mensen al aangegeven dat ze dat een uitdaging vinden. Ja, oké. Ja, de meerderheid geeft het toch tussen een 3 en een 5. Dat is, als we het vergelijken met schoolcijfers, toch nog een onvoldoende. Ja. Ja. Oké. Maar je kan ook zien dat you're halfway there. Dus, you're halfway there. Ja. Nou, het is goed om je er bewust van te zijn en om je daar actief in te trainen. Daar gaan we straks ook nog even over hebben. Ja. Nou, bedankt voor jullie input en je eerlijkheid hierin. Ja, zeker. En de volgende. Dit is een volgende van die quizvraag. Hoe ga je om met stress? Je hebt 30 seconden om 3-4 woorden te bedenken van hoe ga je om met stress? Want als je stress voelt, hoe ga je daarmee om? Ja, wat helpt jou om met stress om te gaan? Ja. Dit is een belangrijke. Ik zal er straks even dieper op ingaan waarom het belangrijk is. Maar voor nu heel even nadenkend over de laatste tijd. Je hebt vast stress ervaren rond je examenperiode. Hoe ga je daarmee om? Ja. Wat helpt jou om daarmee om te gaan? Nou, nog 1 seconde. Time's up. Alright, eten. Ja, herkenbaar eten. Ja. Iemand zei stop met alles doen en met mezelf met iets anders bezighouden of even snel self-care doen. Crying staat er ook bij, dat hoort ook erbij. Diep ademen. Plannen, slapen, refresh, ja? Ik zag een interessante eten en liegen. Ik weet niet zo goed hoe ik dat moet begrijpen. Oh. Ben benieuwd. Interesting, alright. Ja. Slapen, misschien komen we daarop terug bij de Q&A. Ja, interesting.
Ja. Oké. Dus Volgens mij hebben we nog 1 vraag voor jullie. ja, de laatste. Oké, dus hier heb je ook 30 seconden voor. Naast je studie, wat zijn je doelen voor de komende jaren? Dus voor de komende jaren die je in Nederland gaat doorbrengen, wat zijn jouw doelen naast jouw studie? Ja, want we gaan het ook daarover hebben. Hè? Het is niet alleen, je gaat naar Nederland om te studeren, maar je verhuist. Je gaat echt een nieuw leven opbouwen. Je Ja, gaat echt precies. Emigreren. Gewoon. emigreren. Ja. Wat zijn je doelen? Ik ben benieuwd of jullie daar al over na hebben gedacht überhaupt. Mhm. En wat dat dan is. Nog 2 seconden. En time's up. Oké. Wauw. Ik zag personal growth. Geld maken, mezelf leren kennen. Get ripped. R.I.P. Oké, leuk. Be Oké. happy vind ik ook een mooie doel. Mhm. Reizen in Europa. Yes! Ja! Our people. Yes, love it. Ja, Sociaal worden en zelfstandig. Mhm, Oké. mhm, Ja. Leuke ervaringen in een nieuw land. mhm. Oké. Oké. Interesting. Dus we komen hierop later terug. Thanks voor jullie answers, voor jullie Yes. antwoorden. En we gaan even terug naar de presentatie. En we komen later op de antwoorden voor onze vraag terug. Yes. Nou, allereerst wil ik bij jullie stilstaan bij de Nederlandse cultuur. Daar hebben we het eigenlijk de hele tijd al over. Met dank aan de ambassadeurs die ook veel voorbeelden hebben gegeven. En ik wil er toch iets uitgebreider bij stilstaan. En dan hebben we 100 keer over cultuur gehad. Maar wat is dat dan precies? Ja. Cultuur wordt over het algemeen gezien als een set van normen, waarden, tradities die een groep mensen hebben. En de manier waarop deze groep mensen deze normen en waarden ook uiten. En het is gebruikelijk om een onderscheid te maken tussen culturen in hoe individualistisch of hoe collectivistisch ze zijn. Volgens mij was het Kede die het al noemde, hè, dat het vrij individualistisch is hier. En zonder het te technisch te maken, meer uitleg vinden jullie in mijn boek, maar individualistisch cultuur, dat is een cultuur waarin de rol van een individu in een gemeenschap centraal staat. En bij een collectivistische cultuur staat de rol van een groep, beter gezegd van de familie centraal. En bij de collectivistische cultuur zijn waarden zoals gehoorzaamheid en respect vooral bovenaan de prioriteitenlijstje. Terwijl dat bij individualistische cultuur meer eerlijkheid en eigen ontwikkeling bovenaan de lijst staat. En op de eilanden, Aruba, Bonaire, Curaçao, hebben we een meer collectivistische cultuur. Wat ook vergelijkbaar is met een groot familiecultuur. En ja, bij ons op de eilanden bijvoorbeeld, om maar een kort voorbeeld te geven. Je familie is veel meer dan je moeder, vader en je broertje en je zusje. Maar je tantes, je ooms, je oma, je opa, neefjes, nichtjes. Als je een live-in hebt, zelfs de live-in. Die zijn structureel een onderdeel van je familie. Ja. En in Nederland, als we het hebben over familie, dan we hebben zelfs het woord gezin hier in Nederland. Voor je moeder, vader, broertjes en zusjes. En in Nederland, wat een meer individualistische cultuur is, staat dus niet het belang van de familie, maar het belang van de individu centraal. En daarmee bedoel ik dat van een kleins af aan kinderen eigenlijk al geleerd worden, gestimuleerd worden om heel erg te focussen op hun eigen ontwikkeling, hun zelfontplooiing, het formuleren van hun eigen mening, om er te zijn. En dat is bij ons wel wat anders. Ja, en iets dat ik persoonlijk zelf heel snel en heel veel keer achter elkaar had moeten leren, is dat je bent zelfstandig. At the end of the day, jij bent altijd zelfstandig. En soms ook voor keuzes die jij niet zelf hebt gemaakt. Dus als individu, je moet altijd bewust zijn van alle keuzes die jij zelf maakt, maar ook van je omgeving, wat allemaal gebeurt. Dus responsibility is een van de grootste lessen die ik hier heb geleerd. En die ik zelf
you have to take it. Dus je hebt niet familie, je hebt geen familie of andere mensen die je daarvoor, daarachter staan. Ja, dus je bedoelt dat je zelfstandiger hebt moeten worden sinds je Ja. hier in Nederland Ja, bent. klopt. Wat logisch is, want je ouders en een groot deel van je familie zijn natuurlijk niet Mhm. hier. Ja. Ja, oké. En dat is iets dat ik op Curaçao niet zoveel heb meegemaakt. Omdat, weet je, Ja. you have your fam, dus iedereen is er voor je. Ja. Nou ja, je zou je dan afvragen waarom leg ik dit uit? Ja, de reden waarom ik het even wil aanstippen is omdat als je bewust bent van het feit dat het om verschillende culturele landen zijn, met mensen met verschillende culturele achtergronden, dat ook betekent dat eenzelfde waarde anders geuit kan worden. Mhm. Bijvoorbeeld als we het hebben over respect, om maar een voorbeeld te geven. Als je een Nederlander vraagt, een Arubaan, een Curaçaonaar, vind je respect belangrijk? Dan zullen ze alle drie zonder twijfel zeggen, ja, respect vind ik belangrijk. En toch is de manier hoe dat dan zich uit in het dagelijks leven kan dat anders zijn. Bijvoorbeeld, als je in Nederland een gesprek voert met iemand en je kijkt die persoon niet recht in het gezicht aan of je maakt geen oogcontact, kan het beschouwd worden alsof je respectloos bent. Ja. Terwijl ik weet bij mij thuis, als mijn moeder me aansprak of wat dan ook, en ik net iets te lang haar in de ogen aankijk, dan krijg ik zeker weten te horen dat ik respectloos ben geweest. Dus hetzelfde geldt met hoe je bijvoorbeeld ouderen aanspreekt. Op de eilanden gaan we soms zo ver dat we geen enkele volwassene bij de naam noemen. En dat we zelfs gewoon goede familievrienden, bijvoorbeeld tante en oom noemen, vanuit respect. Terwijl het hier veel gebruikelijker is dat je niet alleen je leeftijdsgenoten, maar ook ouderen gewoon aanspreekt bij naam. Ik heb zelfs kinderen moeder en vader bij de naam horen noemen. Maar ook docenten bijvoorbeeld worden gewoon bij de naam genoemd. Dus dat zijn misschien kleine verschillen, maar wel de verschillen die maken dat een cultuur anders is. Ja. En dat het niet zozeer is dat die waarde er niet is, dus dat ze respectloos zijn, maar het is meer dat het op een andere manier uiten. Dus dat is goed om je ervan bewust te zijn. En een andere wat ik ook belangrijk vind, is dat volgens mij heeft, wie was dat? Isha denk ik? Ja, die zei je moet echt op tijd zijn. En dat is een goeie en ik denk dat het meer dan goed is om het te benadrukken. Hè? Hier in Nederland, afspraak is afspraak. Wees gewoon altijd op tijd, daar doe je beste voor. Op de eilanden hebben we een soort van de gewoonte met elkaar, zeker als het gaat om een informele setting, om, even kijken hoe ik het zeg, om iets meer flexibel om te gaan met de tijd. Zoals iemand zegt, ik kom rond 5 even langs, kan hij ook om 5:15 langs rijden. Ja. Zoals vandaag vroeg ik aan Christopher, hoe laat ben je bij mij? En hij zei, tussen 6 en 7. Ja, dus wat is tussen 6 en 7? Nou ja, voor mij was het prima. Maar hier in Nederland gaat het toch iets minder spontaan en iets minder flexibel. En wordt gewoon van je verwacht dat je afspraken nakomt en op tijd bent. Niet alleen op school of bij de dokter of bij de gemeente, maar ook in een informele setting zoals een huisfeestje of een afspraak met een studiegenoot. Inderdaad. En dan je moet ook goed, zeg maar, je reis plannen dat je op tijd bent. En zoals ik altijd heb geleerd is, nadat ik hier in Nederland ben komen wonen, is dat if you're on time, you're late. If you're early, you're on time. Dus ik zorg meestal altijd ervoor dat met mijn reis, alles op en aan, dat ik daar 5 minuten van tevoren ben. Dus als de afspraak 6 uur is, dan ben ik daar 5 voor 6 en niet om 6 uur. Dus dan dat je daar dat even in if you take it into consideration van oké, wat is de afspraak, hoe laat kan ik daar zijn? En dan zorgen dat jij voor die afspraak daar aanwezig bent. Ja, en dat is denk ik zeker belangrijk als je vooral veel met het openbaar vervoer reist. Klopt. Want dat kost altijd veel tijd. Mm-hmm. En ze gaan meestal ook op tijd, dus ze wachten niet op jou. En als je moet overstappen of wat dan ook en je
een bus bijvoorbeeld mist, mis je de verbinding en nou ja, dan is het wel heel moeilijk om op tijd te komen. Dus vooral goed vooruit plannen. Met de verschillende apps die er zijn, kan je ook je openbaar vervoer goed plannen. Ja, ik denk dat dat belangrijk is. En ik heb het heel vaak al gehoord vandaag. En dat ging over het vragen om hulp. Ja. Ik kan het alleen maar beamen en benadrukken dat het echt belangrijk is. Ook mijn ervaring is dat mensen hier heel behulpzaam zijn en heel graag willen helpen. Maar ja, ze moeten het wel weten. Ja, inderdaad. En niet alleen op school, dus in een schoolsetting. Het kan ook zijn, zeg maar, zelfs als je bij de gemeente gaat en je weet niet hoe je de weg moet, zeg maar, dat je vraag maar. En dan, ja, mensen zijn wel bereid om te helpen daarbij. Ja, klopt. En we zijn dat niet gewend. Hè? Dus ik weet dat het voor ons gemiddeld niet makkelijk is. We zijn niet gewend om van kleins af aan heel erg je mening te geven of heel erg te communiceren over waar je moeite mee hebt, waar je last van hebt. Ja. Maar je gaat het wel leren. Je gaat momenten ervaren waarin het nodig is om voor jezelf op te komen, bijvoorbeeld. Volgens mij was het een van de studenten net die zei, bij een van de studies was ik de enige internationale student en ik was alleen en een beetje buitengesloten. Nou, ik heb dat ook wel ervaren, zeker de eerste jaren van mijn studie. En ik merkte ook wel van, als je dan van die groepsopdrachten moet maken, dat dat allemaal niet altijd even lekker loopt. Dat je soms meer doet dan de ander of nou, dat gewoon in de samenwerking niet goed gaat. En dan ga je leren dat je af en toe je mond open moet trekken om jezelf te verdedigen of wat dan ook. Dus nou, wees daar bewust van en probeer de communicatie, vooral met studenten, maar ook met docenten of decanen. Ik heb gehoord dat de decanen het goed doen. Inderdaad. om eventueel hulp te vragen. Ja. Het andere aspect wat ik wil belichten is de manier waarop gecommuniceerd wordt. Volgens mij was dat Kaide die net zei, hè, Nederlanders kunnen vrij bot overkomen. Ja. Ze zijn heel direct. Volgens mij is dat wat ze zei, ze zijn vrij direct. En voor sommigen van ons kunnen ze heel bot overkomen. Ze geven vrij snel hun mening, onafhankelijk van het feit of je het hebt gevraagd en of het je raakt of niet. En nou, het is goed om je er bewust van te zijn dat dit een manier is van communiceren hier in Nederland. En dat het niet per se persoonlijk bedoeld hoeft te zijn. Dus het hoeft niet per se een persoonlijke aanval op jou te zijn als iemand heel bot of heel direct is. Nederlanders zijn gewoon vrij open in communicatie en kunnen onderwerpen die voor jou taboe zijn, kunnen voor hun helemaal geen taboe zijn. Ja. Dat heb ik ook ervaren toen ik bij het Nederlands gezin heb gewoond. Nederlanders vragen, als je het mij vraagt, veel. Ze kunnen heel veel vragen, zeker aan eettafel. En soms denk ik van, ja, ik weet niet, moet ik dit per se met je delen? Maar goed, dat is gewoon wat ze gewend zijn. En ik heb daarmee leren omgaan op mijn eigen manier. En dat moet iedereen, denk ik, precies. doen. Ja, precies. En niet alleen leren omgaan daarmee, maar ook leren, zeg maar, to reciprocate it. Dus dat jij ook vragen stelt, dat jij ook meer interesse toont dan in onze cultuur. Bijvoorbeeld, ik had een ervaring daarmee. Ik was in de kerk en er kwam een van de leden uit de kerk, die kwam naar me toe en die sprak tegen me. En ik was net een paar weken in Nederland, dus net aan het begin van mijn schooljaar. En hij bleef me vragen stellen, maar ik kon alleen maar ja en goed antwoorden, want ja, ik was nog niet conversational in mijn Nederlands. Dus, en toen zei hij tegen mij, kan je alleen maar ja antwoorden? En dat deed mij denken van, misschien moet ik wel een beetje meer aan mijn antwoorden bedenken van, hoe ga ik antwoord geven? Dus, hoe ben ik meer conversational? En dat is ook iets dat sommige mensen verwachten, dat als je met hen in gesprek bent, dat je meer dan ja en goed antwoordt, vergeleken met mensen uit onze cultuur, zeg maar. Dus dat was echt een eye-opener voor mij van, oké, ik moet ook zo gaan gedragen. Of zo is het een goede manier om mee om te gaan. Ja, en ik zag, om nog even terug te gaan, want ik wil sommen even wat dingen die te maken hebben met Nederlandse cultuur. En
iemand zei van ze groeten niet. Ja, klopt. En er was een vraag erover gesteld van groeten mensen niet. Nou, niet zoals we dat gewend zijn om die vraag te beantwoorden. Over het algemeen kan ik zeggen dat we op de eilanden een warmere cultuur hebben op dat gebied. Caluroso. Más caluroso, más sociaal. Ja. En nou ja, Nederland, we noemen het vaak ook terra frio. Hè? Dat is toch iets kouder. En het kan inderdaad heel goed voorkomen. Ik maak het dagelijks mee als ik naar bushalte loop en er staan er 10 mensen. Nou ja, het is niet gegarandeerd dat iemand bon dia, bon tardi of bonocci zegt, terwijl wij dat heel normaal en gebruikelijk zouden vinden. Net als je in een wachtkamer binnenloopt bij de arts of bij de gemeente. Hoeft ook niet per se dat iemand opkijkt en goedemorgen of goedemiddag zegt. Dus ja, dat klopt. Het is anders. Het is, ik bedoel, als je eenmaal in contact bent, kunnen mensen best sociaal zijn. Maar het is niet zo dat wat we op de eilanden gewend zijn, dat iedereen oog heeft voor elkaar. En het net zo sociaal is als op onze eilanden. Om even antwoord te geven op de vraag die ik voorbij zag komen. Ja, inderdaad. Ja. Dus als we zien bijvoorbeeld van de Menti, dat de meeste mensen zeiden dat ze voor de helft dan nog bij een 5 zitten met een cijfer. Het is ook goed om na te denken, om daarop even terug te gaan. Om even na te denken van, persoonlijk zat ik ook bij een 6, een 7. Maar ik was nog niet, dus lezen, begrijpend, de comprehension, verstaan, alles kon ik nog wel goed. Maar ik heb er zelf niet bij stilgestaan van, hoe conversational ben ik? Hoe snel kan ik antwoord geven? En dat is nog steeds iets wat ik last van heb. Maar ik heb daarvan kunnen leren van, oké, hier moet ik aan werken. En dus dat jij ook bewust bent van, wat zijn mijn zwakke punten in mijn Nederlandse vaardigheid? Nederlandse vaardigheid. En dus, ook, hoe ga je daar dan vervolgens mee om? Hè? Want als je jezelf nu een laag cijfer geeft, is dat niet zo heel gek. Alleen, het is ook wel even de vraag, wat ga je dan ermee doen? Vooral als je in Nederland bent. En mijn tip zou zijn, maak vrienden met andere mensen die een andere moedertaal hebben. En dus Nederlanders. Ja. Probeer ook met die mensen vriendschappen te sluiten. Dat zal je helpen, want alleen door het te doen, door het te spreken, zal je het verder ontwikkelen. Ja, precies. Gezien de tijd denk ik dat het goed is om te switchen van onderwerp. We gaan het nu hebben over het opbouwen van een nieuw leven en wat dat dan van je vraagt. Ik heb al gehoord en gelezen net bij de vragen, hè, je beeld is toch zelfstandig moeten zijn, independent, responsibility, dat zijn woorden die ik voorbij zag komen. Ik heb ook het woord plannen een paar keer horen vallen en dat is dus ook de reden waarom ik hiervoor heb gekozen om het met jullie erover te hebben. Ik heb een kleine oefening om met jullie te doen. Ik weet niet of je pen en papier bij de hand hebt. Als je dat hebt, pak het. Als je dat niet hebt, is het niet erg. Dan gaan we onze imagination gebruiken. Je vinger wordt je pen. En de space voor je wordt dan het blaadje. En ik tel tot 3 en ik vraag je dan om op het papier of op het denkbeeldige blaadje je handtekening te zetten. 1, 2, 3, go! Ik denk dat het bij iedereen wel gelukt is. En nu ga ik je vragen om je pen en of vinger, als dat je vinger is, de andere vinger dan, te gebruiken. Je pen in je andere hand. Als je rechtshandig bent, is dat dan links en andersom. En of je andere vinger te gebruiken. En dan geef ik je dezelfde opdracht en dan tel ik tot 3. 1, 2, 3. Onderteken hem. Nou, ik weet zeker, zonder mee te hebben gekeken, weet ik zeker dat de eerste opdracht veel makkelijker was. Veel sneller ging. En dat de handtekening waarschijnlijk iets beter eruit ziet dan de tweede. En met deze oefening wil ik jullie eigenlijk heel klein demonstreren hoe onze hersenen werken. Want ik weet zeker, als ik jou nu vraag, wil je de hele week deze oefening doen met links, als je rechtshandig bent.
en je dan over een week weer dezelfde opdracht geeft, weet ik zeker dat het je veel beter afgaat. En dat heeft ermee te maken dat onze hersenen flexibel zijn. Ze noemen het ook plasticiteit. En nieuwe dingen kunnen leren, nieuwe vaardigheden kunnen leren. Dus weet je, vaak hoor ik excuses van ik ben te oud of zo heb ik het altijd al gedaan. Ik kan het gewoon niet, et cetera, et cetera. Die hebben we bij deze allemaal weggeveegd. Want onze hersenen zijn trainbaar. Wat goed is om te weten is, je hebt verschillende hersendelen en elk heeft natuurlijk een eigen functie. Je hebt een gedeelte, je hersenstam, die vooral belangrijk is omdat die je helpt om te overleven. Dingen zoals ademhalen gaat vanzelfsprekend. Je hebt een gedeelte van je hersenen, ik noem het even voor het gemak het rode gedeelte. Die is verantwoordelijk voor je geautomatiseerd gedrag. En daarbij gaat het om gedrag die je al jaren misschien al op een bepaalde manier doet. En die vanzelfsprekend zijn. Nou ja, dat kan dus autorijden zijn. Dat kan, voor veel Nederlanders kan dat fietsen zijn. Eten, hoe je je broek aandoet. Van alles. Ja. Als ik jou zeg pak een pen, je pakt het meteen zonder na te denken met je hand die je altijd gebruikt. Daar heb je niet over nagedacht. Ik heb je niet de opdracht gegeven, pak het met je rechterhand. Nee, dat ging automatisch. Maar dat zijn dus geautomatiseerde gedragingen die wij doen zonder na te denken. En dan heb je nog het voorste gedeelte van je hersenen, het neocortex. Ik noem het even voor het gemak je groene gedeelte. En die helpt ons om nieuwe dingen te kunnen doen, om bewuste keuzes te kunnen maken, om impulsen te onderdrukken, bijvoorbeeld om die chocoladetaart te laten staan, om dingen te analyseren, om te reflecteren. Dat is dit gedeelte van je hersenen die dat mogelijk maakt. En die je nodig hebt om niet alleen maar in je geautomatiseerd gedrag te blijven. En waarom leg ik dit uit? En dit heb je natuurlijk nodig als je nieuwe dingen wil gaan doen, nieuwe dingen wil gaan leren en nieuwe gewoontes en nieuwe tradities wil gaan opbouwen. Want het is goed om je te realiseren, nu dat je gaat verhuizen, laat je heel veel gewoontes en tradities achter. Bijvoorbeeld, wat doe je altijd met je verjaardag? Wat doe je altijd met kerst? Wat doe je altijd met oud en nieuw? Wat doe je altijd op zondagen? Ga je misschien elke keer langs bij je oma en je opa? Wat doe je met de verjaardagen van je ouders? Dat zijn allemaal dingen die je zo gewend bent geraakt, die je nu anders moet gaan invullen. En als je daarover nadenkt, is het goed om je te realiseren van, hoe ga ik dat dan anders inrichten? En wat heb ik daarbij nodig? En hoe ga ik dat bewust doen met mijn hersentjes? En dan denk je, nou, dat is toch makkelijk. Als ik mijn hersenen kan gebruiken om dit reisje te maken van alles wat ik ga missen en alles wat ik ermee wil vervangen, dan zijn we er. Ja. Zou je denken. Maar toch gaat het niet zo makkelijk. Nee. Want ik probeer bijvoorbeeld al 10 jaar af te vallen, maar ik weet niet of dat heel makkelijk gaat. Om het maar even zo te zeggen. En wat maakt nou dat het soms niet lukt? Dat we in die geautomatiseerde gedrag komen. Eén ding wat daarbij een heel belangrijke rol speelt, is stress. En daarom waren ook een van de vragen die ik van tevoren gaf. Wat helpt jou als je stress hebt? En het is heel goed om je vroegtijdig even erover na te denken. Ik heb in mijn boek een aantal vragen die je helpen om erover te reflecteren. Om na te denken, wat geeft mij nou stress? Hoe herken ik aan mezelf dat ik stress heb? En wat helpt mij om met die stress om te gaan? Als we nog even kijken naar hoe zorg ik nou dat ik alsnog tot die doelen ga komen. Jullie hebben hele mooie doelen net genoemd. Hoe zorg ik nou dat ik ze dan ook behaal? Nou, dat is dus een heel belangrijke vraag. Op het moment dat je in je geautomatiseerde gedrag zit, in dingen die je standaard doet zonder over na te denken, zit je heel comfortabel in je comfortzone. Je comfortzone is alles wat je doet zonder dat het veel moeite kost, zonder dat het geen enkele stress geeft. En zolang je in je comfortzone zit, ben je niks nieuws aan het doen, ben je niet aan het leren, ben je niet aan het ontwikkelen.
Niet per definitie verkeerd. Maar als je wil ontwikkelen, moet je je daar bewust van zijn. Zolang ik in mijn comfortzone zit, zit ik goed, zit ik veilig. Dan mag ik niet per se stappen. Je hebt dus je comfortzone. Je hebt je zone om te groeien. En je hebt je zone, die ik dan noem, je paniekzone. En wat ik vooral zie gebeuren is dat de doelen die wij stellen soms heel erg ver staan van onze comfortzone. En dat maakt dat bij de ene of de eerste of de tweede keer dat iets niet lukt, dat we ermee stoppen. En dat we denken, nou weet je, het lukt mij niet, laat maar, ik ga terug naar mijn comfortzone. Om een voorbeeld te geven. Hij is een student en die is elke dag aan het bestellen. Thuisbezorg.nl. Geen betaalde reclame. Hij bestelt dus elke dag eten en kookt geen enkele dag. Op een gegeven moment heeft hij door dat dit heel veel geld kost. En heeft hij ook door dat dit betekent dat hij andere dingen niet kan doen. Zoals bijvoorbeeld als zijn vrienden afspreken om iets leuks te kan doen, kan hij niet gaan omdat hij niet genoeg geld over heeft. Nou, dat was hij zat en hij zei, weet je wat, ik wil vanaf nu het anders gaan doen. Want ik wil gewoon normaal ook geld hebben om leuke dingen te doen. Ja. Dus ik ga vanaf nu elke dag koken. Dus let op, de comfortzone is, ik kook geen enkele dag. En het doel is, ik kook letterlijk elke dag. Nou, de eerste dag ging goed. Hij heeft gekookt. Hij heeft boodschappen gehaald, hij heeft gekookt. De dag daarna heeft hij de rest nog op kunnen warmen, heeft hij dat gegeten. De derde dag dacht hij, nou, als ik alleen maar een patatje bestel, is dat niet zo heel duur. Ik kan het zelf afhalen. En dan, nou ja, dan is dat ook niet zo erg. En voordat hij het wist, was hij weer in zijn oude patroon gevallen. En zat hij weer in zijn comfortzone. Zo snel kan het gaan. En waarom dat zo ging is, hij ging dus van 0 dagen koken naar elke dag koken. En dat was een stap voor hem persoonlijk te ver van zijn comfortzone. Hij was dus van de comfortzone naar de paniekzone gegaan eigenlijk. En mijn tip voor jullie is, als je dan een doel hebt, probeer die, zoals we het in het papierment zeggen, kapinamochi. Dus probeer die in kleine subdoelen te hakken. Hakken is het woord in het Nederlands. Ja. Op die manier, elke stap die je maakt, hoe klein die ook is, buiten je comfortzone, is een stap richting je doel. Met andere woorden, als je deze jongen was geweest, had je ook kunnen zeggen, oké, mijn eerste doel is om recepten te gaan verzamelen. Mijn tweede doel is om 1 keer per week te koken. En mijn tweede doel, nou, zo kan je dus allerlei kleinere doelen bedenken. En mind you, als je nu zegt, oké, mijn eerste doel is 1 keer per week. En je houdt dat vol een tijd lang. Dat 1 keer per week wordt jouw nieuwe comfortzone. En vanuit die comfortzone kun je weer een nieuwe stap maken. Dan kan je misschien naar 2 dagen. Nou, met deze voorbeeld wil ik eigenlijk alleen maar illustreren dat het hakken van je doelen in subdoelen, dat heel belangrijk is om het behapbaar te maken en om het wat realistischer te maken. En dat is dus ook met alles. Wilde jij nog iets toevoegen? Ja, inderdaad. En die had ik al eerder verteld over de comfortzone. En mijn comfortzone was vooral bij mijn ouders thuis. En weet je, als je in je comfortzone zit, dan kan je net als de theorie, de pyramid van Maslow, als je al je basis needs, ja, als je al je basisbehoeften hebt, dan kan je dromen, dan kan je verder denken. Maar dan, als je in stress zit, dan heb je dan heb je die mogelijkheid niet om te focussen. Dus voor mij was mijn comfortzone echt bij mijn ouders thuis. En dan uit die comfortzone was al naar Nederland toe. En Zeker, daar moest ik al leren mee omgaan. En dan, hoe maak ik mijn comfortzone hier? Mhm. En hoe kan ik alles die ik wil bereiken, dat dan bereiken buiten mijn comfortzone?
Dus Ja. buiten die comfortzone die ik hier in Nederland heb gemaakt voor mezelf. En wat je zegt is heel belangrijk. Hè? Het feit dat je in dat vliegtuig zo meteen gaat stappen, betekent dat je uit je comfortzone gaat stappen. Ja. En soms zijn mensen echt veel te streng voor zichzelf. Omdat ze denken dat ze dan ook meteen alles perfect moeten hebben en alles Nee. perfect moeten kunnen. Mhm. Maar je bent dan uit je comfortzone als je eenmaal in Nederland bent. En wat Christopher zegt, je gaat nu nog je comfortzone creëren hier in Nederland. Ja. Dus wees niet te streng voor jezelf. En soms vragen we ook veel van onszelf. Want ja, je moet toch die studie halen. Hè? Ik bedoel, daarvoor, dat verwacht iedereen die op het eiland is achtergebleven. Maar goed, daarnaast heb je een dak boven je hoofd nodig. Nou ja, noem maar op. En zeggen we nu ook allemaal, gaan mengen met mensen, gaan vrienden maken, noem maar op. Dus het is niet weinig. En wees ook daarin af en toe Bewust. lief voor jezelf, zou Ja. ik willen zeggen. Wees daarin lief voor jezelf. En om een mooie overgang te maken naar mental health, je zei het net al, Chris, de basisbehoefte van een mens is heel belangrijk. Om van daaruit Te kunnen te dromen. kunnen dromen Ja. en doelen te kunnen stellen en doelen te kunnen behalen. Ja. En ik weet dat jij je hebt ervaren en dat je dat ook wel wil delen met de andere Ja, groep. graag. Dat je dat een tijdje niet hebt gehad. Mhm. Wil je daar iets over vertellen? Ja, waar zal ik beginnen? Je zei, het is voor hun misschien goed om te horen, hè? Want we hebben gezegd nu, je hebt bepaalde basisbehoeften niet gehad. Klopt. Wat Klopt. waren dat? Ja, precies. Ja, Want nee. Ja, inderdaad. Ik had toen geen... ik had een periode waar ik zelf geen eigen huis had. Ik had geen inkomen, omdat ik met een stage bezig was. Dus ik kon niet daarnaast werken. En daarbij had ik ook geen duo. Dus het was een hele periode waarvan ik letterlijk de basisbehoeften die een mens nodig heeft, niet had. Dus dat had ook heel veel effect op mijn mentale gezondheid. En Ja. wat voor effect had het op je mentale gezondheid? Ja, inderdaad. Goeie vraag. Ja, er kwam een tijdje dat ik... ik had school en ik lag gewoon in bed. Ik ben een persoon die nooit, zeg maar, school heeft gemist. Ik heb nooit een les gemist in mijn hele leven. Maar in die tijd lag ik gewoon in bed en ik kon niet uit huis. Ik kon niet uit bed om naar school te gaan. En ik lag maar in bed te denken van, ja, dit heeft geen nut. Ik heb geen zin in. Ik voel me niet goed. Dus ik bleef gewoon in bed naar de dak staren. Mijn wekker gaat 10 keer. Niks. Gewoon, ik bleef gewoon daar liggen. En zo ging de dag voorbij. Of mijn ochtend voorbij. En ja. En dan heeft het inderdaad geen nut meer om naar school te gaan. Ja, dus ook fysiek had je gewoon geen energie meer. Nee. Geen puff om überhaupt uit je precies. bed te komen. Ja, en dat is ook het rare. Want in die tijd sliep ik heel veel. Dus ik sliep echt... Normaal ben ik een persoon die echt 8 uur kan slapen en dan is het klaar. Maar in die tijd was het gewoon 10, 11 uur slaap. En dan nog steeds, als ik wakker ben, dan heb ik nog steeds niet het energie of het fysieke mogelijkheid om uit bed te kunnen stappen. Ja. Dus dat was ook bizar, zeg maar. Maar voordat ik hierover doorga, kan je ook nog even aan degene die luisteren even uitleggen hoe je überhaupt in zo'n situatie terecht bent gekomen. Dat je en geen dak boven je hoofd hebt, en geen duo, en geen inkomen. Want dat zijn echt wel de basisdingen die je nodig hebt. Wil je verder goed functioneren. Ja, precies. Hoe ben je in die situatie terechtgekomen? To make the long story short, ik neem jullie even mee in de timeline van, want het is niet in één keer gebeurd. Ja, dus het waren verschillende stappen die je gewoon, je viel elke keer van een treed af. Mhm. En dan opeens ben je at the bottom of the stairs en dan denk je van, hoe? How? En even om erbij te zeggen, dus in 2018, in de zomer van 2018 ben ik abroad gegaan om te studeren. Ik had een minor abroad en toen ik nog in Nederland was mijn leven goed. Ik had, redelijk goed. Maar ja, ik kon goed voor mezelf omgaan. Dus ik had een huis, ik had een baan, ik kon sparen, ik kon reizen, ik kon de dingen doen
de nodige dingen doen. En ik haalde ook alles op school. Dus die eerste 2 jaren hier in Nederland, die gingen best wel goed voorbij. Ja. En dan, na mijn minor abroad, toen ik terugkwam in januari 2019, toen was er een betaling niet goed geweest van mijn studie. Dus van de schoolgeld. Er was een betaling die niet goed gegaan is. En toen kwam ik naar Nederland terug, maar toen ging ik naar Curaçao voor een cursus voor mijn honors course. Dus toen ging ik naar Curaçao om een cursus te doen en daar bleef ik 3 maanden, 2-3 maanden. En terwijl ik daar nog was ik nog steeds op zoek naar een stage. Dus de bedoeling was dat ik een stage zou vinden en dan terugkomen, werken en dan in september weer het nieuwe schooljaar beginnen. En dus toen kwam ik terug. In april, 1 april was de eerste dag van mijn stage. En ik kreeg een e-mail. Toen keek ik naar mijn e-mail van vanaf morgen stoppen wij jouw inschrijving van de school. En ik dacht van, wow, wait a second. Hoe dan? En toen bleek het dat het die ene betaling was van januari. En omdat ik op Curaçao was, ik was bezig met die cursus, ik had niks te maken met de HU, dus ik dacht, waarom zou ik mijn e-mail moeten checken? En daarom heb ik het ook niet gedaan. En daardoor, toen ik terugkwam, was het gewoon van bam, stop. Dus op het moment Dus dit is wel een belangrijke. Check altijd je mail. Iemand zei dat net, volgens mij was het Isha. Mhm. Check altijd je mail, check altijd je post. Want het zijn belangrijke dingen die je dan kan missen. En je kan jezelf in de problemen laten komen terwijl je dat had kunnen voorkomen. Precies, Ja. precies. Dus het moment dat de studie stopt, dan stopt ook Duo. En dan heb je ook, dan stopt ook de OV, je studenten-OV. En ik had nog mijn stage. En ik moest nog 3 keer per week naar mijn stage toe, die in Leiden was. En van Leiden naar Utrecht, heen en weer, elke dag is niet te betalen. Zonder OV. Zonder de studenten-OV. En gelukkig had ik nog spaargeld. Dus ik had spaargeld die ik kon gebruiken om te reizen, te eten, nog voor een paar korte maanden. Ja. En ja. En je huis, want je zei je had ook geen. Ja, klopt. Want huis? Toen ik terugkwam naar Nederland, dacht ik, oké, ik ga even bij een vriendin intrekken. Omdat ik dan vanuit daar een plek kan zoeken. Maar dan, als je geen inkomen meer hebt, je hebt geen Duo, je hebt niks meer. Hoe kan je een borg betalen? Hoe kan je eerste maand betalen? Als je al die dingen niet hebt. Als je op je savings aan het leven bent. Dus ja, dan wordt het even moeilijk om een eigen huis te vinden. Ja. Dus samengevat, je had en geen huis op dat moment. Ja. De studie werd gestopt omdat de ene betaling niet goed was gegaan. Maar daardoor heb je dus ook geen Duo. En je kon niet werken, want je tijd ging eigenlijk naar je stage. Klopt. Al mijn tijd ging naar mijn stage. En ik had geen tijd meer om ook te werken daarnaast. Ja. En dus alle communicatie, dus als alles closed is vanuit de school, je hebt ook geen communicatie met niemand binnen de instituut. Je bent gewoon uitgesloten van de internet. Dus ik kon ook niet, I couldn't reach out naar geen enkele docent van, hier zit ik ermee, hoe kan ik eruit komen, bla bla. Dus dus je kon niet meer in het systeem, bedoel je? Ja. Dus de e-mailsysteem van de school. Ja. Dus toen moest ik het zelf gaan uitzoeken. Dus toen moest ik eigenlijk weer opnieuw gaan inschrijven. Maar het is wel moeilijk om in te schrijven op StudyLink als je geen adres hebt in Nederland. Oh ja. Ja. Dus sowieso, jongens, alles is moeilijk zonder een adres in Nederland. Bankrekening openen, noem het maar op. Je kan niks als je niet ergens je in kan schrijven. Ja, precies. Dus dat is heel belangrijk. Precies. En dan dat je iemand kan vinden, iemand vinden om mijn naam te laten inschrijven bij hun was al heel moeilijk. Ja. Maar ja, uiteindelijk heb ik dat voor elkaar gekregen, waren we al een paar weken verder. Maar die procedure duurt ook weer 6 weken. Dus het duurde ook weer 6 weken voordat ik een adres had om weer een StudyLink in te kunnen schrijven. Dus uiteindelijk waren we in augustus, vanaf april. En dan pas kon ik weer inschrijven. Eind augustus kreeg ik weer Duo. En dan eind augustus was ook het einde van mijn stage. Ja. En toen kwam 1 september. Dat was de eerste schooldag. Dus ik dacht van oké, ja, ik heb mijn stage gedaan. Ik heb mijn Duo weer, bla bla.
ja, we gaan gewoon door, we gaan gewoon beginnen. I'm gonna do this. Ik kwam hier om dit in 4 jaren te doen. Let's do this. En ehm, dat was een van de, not the worst, maar dat was geen goede beslissing op dat moment. Omdat ik Voor had, jezelf persoonlijk was dat geen goede ja, beslissing. voor mezelf persoonlijk. En ik had mezelf niet zo moeten pushen om het per se op dat moment te doen. Ik had mezelf, zeg maar, meer medelijden met mezelf wat moeten nemen om te zeggen van, oké, we gaan even school op pauze moeten zetten en daarna door. Ja, En doordat ik dat niet heb gedaan, toen kwam alle pressure van die hele periode op me af. Dus ik had nooit een moment van rust en ja, tot mezelf weer te kunnen komen. ja, Dus daarom kwam ik in het najaar van 2019 in een hele erge, ja, in een dark moment, die heel veel depressieve klachten, ehm, waar veel depressieve klachten voorkwamen. En ja, zelfs in dat moment dacht ik niet aan, ik moet hulp, ik heb hulp nodig. nee. Dus Terwijl je lichaam je wel al signalen geeft, hè? Want ja, je precies. hebt geen energie meer om überhaupt uit bed te komen, alleen maar veel slapen. Mhm. Dat zijn wel signalen die je lichaam geeft van, hey, take a break. Ja, Hè, het gaat niet zoals het Ja, zou moeten, in ieder precies. geval. Dus dat is wel belangrijk om naar je lichaam te luisteren. Ja, precies. En dus het was pas in januari, toen zag ik dat ik die schooljaar pas 2 vakken heb gehaald. En ik dacht van, oké, this is not working. En toen dacht ik, oké, ik ga nu even school, I'm gonna put a pause on school even. En toen ik dat heb gedaan, heb ik een huis kunnen vinden. En van daaruit weer, Opgebouwd. ja, van daaruit weer opgebouwd naar een meer stabiele leven. Ja. En in die tijd was ik ook naar de decaan geweest en die zei tegen mij, nou, je hebt zoveel meegemaakt en je hebt nog steeds klachten daarvan, it's still working on you. Ja. Waarom zoek je geen studentenpsycholoog op? Ja. En het is iets dat ik wel erover heb nagedacht, maar ik dacht van, ja, waarom zou ik hiervoor hulp vragen? Dat ik niet uit bed kan. Ja. Wie zou me daarmee kunnen helpen? En pas op dat moment, toen zij dat aan mij vertelde, dacht ik van, oké, misschien moet ik dat echt doen. En in die tijd had ik ook met een vriendin daarover van, ja, ik kan niet uit bed, ik voel me echt leeg een beetje van binnen. En zij zei ook tegen mij, ja, je moet gewoon hulp vragen, je moet gewoon hulp zoeken. En pas, dus die mensen waren key in waking me up van, oké, je moet echt hiervoor hulp vragen. Ja, dan heb je echt al maanden gestruggeld in je Ja. eentje, hè? Ja, Ja. vanaf september tot en met ongeveer februari, maart. Ja. Dus Nou, eigenlijk vanaf april ben je dan in je eentje. ja, aan het struggelen. precies. Maar ja, de echte psychische klachten kwamen pas in het najaar, na al die tijd. Ja. Dus wat heeft jou nog meer geholpen? Dat was dus in ieder geval de decaan, decaan weer, Ja, die jou richting de studentenpsycholoog heeft gewezen. ja. En ook ja, de studentenpsycholoog Ja. die met mij heeft gesproken en gewoon alles op een rijtje heeft gezet van vanaf hoe voel je en hoe kunnen we eraan werken. En sommige mensen denken dat ja, bij een psycholoog gaan, bij een therapeut gaan, dat alleen maar is over praten over hoe je voelt, maar het is veel meer. Het is gewoon ook, zeg maar, wat zijn de patronen die je merkt? Hoe kan je ze ook Veranderen. Ja, precies. Ja. Precies. Hoe kan je ze veranderen? Hoe kunnen we ze aanpakken? Wat voel je? En hoe ga je met die gevoelens om? Dus ja, dat is ook... Dat is van meerwaarde voor jou geweest. ja, precies. En het psycholoog gaan is niet alleen als je gek bent. Ik moet het toch even Nee, zeggen. precies. En daarom is het ook, zoals hier staat, het is een spectrum. Dus bijvoorbeeld, als je bij je fysieke gezondheid kan je ook vandaag verkouden zijn, maar het kan ook dat je met coronavirus te maken hebt. Dus het is een heel groot verschil. Maar je hebt voor beide een arts nodig. En net als voor je mentale gezondheid, je kan vandaag misschien wat ja, depressieve klachten hebben.
Maar het kan ook zijn dat je suicidal thoughts hebt. Dat je suicidale gedachten hebt. En meestal denken we dat we pas bij hier, dat we als we suicidal thoughts hebben, dan pas heb je een psycholoog nog. Nee. Een psycholoog of een therapeut die is er voor je mentale gezondheid over dat hele spectrum. Dus het is Ja. niet alleen als het heel erg is. Dus van mijn experience kan ik vertellen, dus toen ik daar lag van, dit heeft geen nut, dit gaat me niet lukken. Vanaf dat moment had ik al iemand voor hulp kunnen vragen. Ja. En vanaf daar al hadden we het, zeg maar, you could have taken it by the horns voordat het erger is geworden. En ja, in onze cultuur is het een taboe om over jouw gevoelens te spreken. Of om te zeggen van, ik voel me niet zo goed. Omdat misschien mensen gaan tegen jou gaan zeggen van, ja, jij bent gewoon te lui. En we beschermen onszelf tegen die gevoelens van schaamte. En dat hoeft niet. Dat is heel normaal. Vooral als als wij emigreren vanuit onze eigen cultuur, dan heb je ook te maken met heimwee, eenzaamheid, depressie. Dat is een. It's not a given, maar het kan gebeuren. Het is als je niet bewust mee omgaat van bijvoorbeeld eenzaamheid. Je weet dat je hier alleen komt. Zorg ervoor dat je vrienden maakt, zoals we al een paar keer hebben gehoord. Zorg ervoor dat je vrienden maakt, dat je een kring hebt met wie je kunt omgaan, dat je gewoon een beetje kunt venten. Want als ik bijvoorbeeld niet naar mijn vriendin had kunnen venten van, dit voel ik niet gaan, dan had zij me niet kunnen zeggen van, misschien moet je hulp zoeken. Dus gewoon om even te venten, om even erover te praten. En jij had laatst nog een voorbeeld van een groepje uit Utrecht. Ja, klopt, ja. Ik denk dat ik weet wat je bedoelt, hè, dan er was een groepje hier, studenten uit Curaçao allemaal. En ja, ik heb goede contact met een van de mensen die in dat huis wonen. Ze zijn allemaal in één huis, zeg maar. En ze vertelde me laatst van, weet je, ik realiseer me nu pas dat toen we allemaal in het huis woonden, dat we met z'n allen depressieve klachten hadden en gezamenlijk in het huis ook eenzaamheid hadden ervaren. Maar ze waren allemaal zo in een bubbel. Dat is de enige contacten die ze hadden waren onderling in het huis, papiamentstalende medestudenten. Waardoor ze dat helemaal niet door had. Maar ze met elkaar ook elkaar niet konden helpen, zeg maar. Ja. En daarom is het belangrijk om, dat probeer ik in ieder geval mee te geven, om te mengen ook met anderen. Ja, precies. En het is niet altijd makkelijk, want als ik naar mezelf kijk, ik ben een vrij introvert persoon. Dus ik stap ook niet makkelijk af op mensen om vrienden te maken, et cetera. Zeker niet in een nieuwe omgeving. Maar je kan ook contacten maken als je bijvoorbeeld een hobby gaat uitvoeren. Klopt. Als het een sport is of een muziekinstrument gaat spelen. Als ergens les gaat volgen van wat dan ook. Dan kan je ook nieuwe contacten maken. En probeer jezelf daarin wel echt te stimuleren. Om je netwerk te vergroten. Het heeft zoveel voordelen voor je mentale gezondheid, voor je Nederlandse taal, voor je eenzaam. Nou, noem maar op. Ja. Dus dat. Ja, inderdaad. Ja. Dus daarom zijn sociale contacten belangrijk. En ik zeg dit altijd, make friends quick. Dat is de beste manier om snel vertrouwen te creëren. En ook dat je show up every time. Dat je elke keer telkens show up. Dat je erbij bent. Daar creëer je het beste en het meeste sociale contacten. Dat mensen je telkens zien, dat ze weten dat jij er bent. Ja. En dan voor mensen die introvert zijn, dat je ook, zeg maar, bewust daarmee omgaat. Dat je zegt bijvoorbeeld, oké, ik ga alleen op school sociale contacten maken voor nu. Dus ik ga op school zoeken naar 2 goede vrienden die ik onder mijn studie
een goede band mee kan creëren. Of dan zeg je bij mijn studentenvereniging of bij mijn muziekschool. Whatever you do, make sure you make friends. En dan, ja, wou je nog iets zeggen? Nee. Oh ja. En dan mindfulness is dat hetgene wat ik jou wil meegeven is... meeste mensen kennen het, sommige mensen kennen het nog niet, maar voor je fysieke gezondheid, dat weten wij precies. Je kan sporten, je kan goed eten en dan weet je dat je een goede fitheid, een fysieke fitheid hebt. Maar voor de mentale gezondheid kan je dat niet per se garanderen met sport of alleen met sport en eten. Ze dragen wel bij, maar er is geen activiteit om je mental health te vorderen. En een stap hier naartoe is wel mindfulness. Dat je bewust bent van al je gevoelens, van alles van waar je bent, van welke situatie je in zit. En dat je daar specifiek op gaat werken. Dus bijvoorbeeld, ik neem even, zeg maar, mijn experience, november 2019. Ik zit in bed, ik denk over, dit heeft geen nut. Ik heb niet de energie. Ik kan niet uit bed. En dan ga je bij jezelf in je, zeg maar, de unconscious thoughts die je naar jezelf toespreekt. Van, waarom denk ik dit? Waarom voel ik dit? Waarom denk ik dat school geen nut heeft? Waarom voel ik dat ik niet fysiek uit bed kan? Dat je daar echt gaat focussen en naar jezelf luisteren. Naar je eigen lichaam luisteren van, ja... Where are we? What doen we? En daaraan werken. Dus het is heel belangrijk. En je kan verschillende sources vinden op internet die je met mindfulness kunnen helpen. Yes. Om af te sluiten noem ik nog een paar kleine tips voor jullie. Vitamine D, we hebben het nodig. Zeker mensen met onze huidskleur, donkere huidskleuren. Normaal gesproken krijgen we het op de eilanden van natuurlijke wijze van de zon. Ja. In Nederland schijnt de zon gewoon niet zoveel. Jullie hebben het al gehoord, veel regen. Vitamine D, neem het in. Ja. Blijf in beweging. Het is goed voor je gezondheid, zowel fysiek als mentaal. Blijf in contact met tenminste één goede vriend, vriendin, familie. Ga de deur uit. Probeer jezelf, ook als het heel vroeg donker is, dat je niet te vroeg altijd gaat slapen. Probeer jezelf actief te houden. Ja. En luister naar je lichaam. Geef je signalen. Ja, inderdaad, vooral in wintertijd, daar heb je de neiging om... Vroeger had ik de neiging om vanaf 8:30 lag al in bed. En dat is ook wat ze hier noemen de winterdip. En daarmee hebben veel studenten die hier naartoe komen te maken, want winter is heftig. Maar dat je daar ook bewust mee omgaat. Neem je vitamine D, ga sporten. Ook al is het donker, ga maar naar de sportschool of ga naar het sportveld toe. Yes. Dus ja. En ik ga nu afronden, want het is een lange zit geweest voor jullie allemaal. Bedankt dat jullie er nog zijn. Als jullie nog vragen hebben, ik denk dat we zo meteen nog tijd hebben voor wat vragen. En je kan mij altijd vinden op social media. Ik zoek gewoon mijn naam op, Marijska. En dan vind je mij ook. En ik geef het woord weer aan James. Ja, voordat we dat doen, vergeet niet voor de mensen op Aruba. Het boek Hulana Steinek is verkrijgbaar bij van De Wit en Van Dorp boekhandel. Klopt, ik vergeet altijd mijn eigen boek te promoten. Dank je, Chris. Ik geef het woord dan aan James.